drupt een beetje, maar ik ga van de morgen naar west jongen. Wij krijgen in de een van de dagen wordt het beter waar en de komende dagen liep je goed te worden. Dus ik heb alle vertrouwen erin. De 25 kilometer moet uren brengen, de 40 en de 60 moet je weer afslaan. Ja, we moeten even opletten, maar het komt al heel goed. Ja, gaat het lekker? Ja, het gaat heel goed. Elke keer weer. Wij willen proberen de jeugd via de 25 kilometer zien te laten van dat een fietsvierdaagse een prachtig evenement is. Wat wil je pakken voor een man? Nou, een hele aardige man, een natuurman. Ja. Wil altijd alles wil betalen. Nou, ik hoop dat ze er wat van opsteken. Ik ben hoorde dat ik hoorde het als voorwacht en sjerkolen en dat soort spullen. Dus ik vind het prachtig van mij, het veelteam. Al die hele mooie binnenwijkers en nou, super. Ja, en wat agrarische geuren onderwijs, nou, die waren echt nice te boeren, dat vinden we geweldig.